want u alleen bent waardig, heilig en rechtvaardig. U bent zo geweldig, goed voor mij. Mijn hart en mijn gedachten worden warm als ik bedenk. Vader, u bent goed, u bent heilig. Jezus, u bent groot, u bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Thank you.
God als u, alleen een God als u. Nog een keer. Alleen een God als u, alleen een God als u, alleen een God als u. Alleen een God als u, alleen een God als u, alleen een God als u. Alleen maar mijn maken. Alleen maar mijn maken, mijn redden, mijn vader. Het voel op beloon, het verlosse, vertrouwste. Alleen maar een God als u. Geef ik alleen. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Halleluja. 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 Geluid van de bazuin gehoord, maar zich niet laten waarschuwen. Zijn bloed koopt over hemzelf. Als hij zich had laten waarschuwen, zou hij zijn leven hebben gered. Maar wanneer de wachter het zwaard ziet komen, doch niet op de bazuin blaast, zodat het volk niet gewaarschuwd wordt, en het zwaard komt en rukt iemand van hem weg, dan wordt hij wel weggerukt in zijn eigen ongerechtigheid, maar van zijn bloed zal ik de wachter rekenschap vragen. Gij nu, mensenkind, u heb ik tot wachter over het huis Israëls aangesteld. Wanneer gij een woord uit mijn mond hoort, zult gij hen uit mijn naam waarschuwen. Deze in Salom is een stuk. Nou. Ik zou even niet doen, maar. Ik heb hier wat te doen. Liefheid. Dat is de liefheid. Thema. God is opgewaard onder de jubel. Maar ik denk ook, als je hier wel een bodem maakt en de mensen hebben schulden, of ze hebben een dip, die moment gaan ze schreeuwen en dan gaan ze jubelen, hey, goal! En dit, dit, dit. En dan daar later zitten ze weer in die problemen lang kijken. Maar op die moment gaan ze wel. Amen. Maar tot geloof gaat komen in Koning Jezus. Halleluja. Vandaag bezoekt Koning Jezus Maarhezen. Halleluja, glorie. En u bent zeer, zeer, zeer bevoorrecht. Omdat de koning nog belangrijker dan onze koning in Nederland en koningin, halleluja. Hij bezoekt Maarhezen. Waar is de parade? Waar is de fanfare? Waar is de burgemeester? Om de koning van alle koningen te verwelkomen in Maarhezen. Oh, halleluja. Wij zijn hier. En we zeggen welkom, Koning Jezus. Welkom, Koning Jezus. U bent veel belangrijker dan Koningin Beatrix. U hebt veel meer te vertellen dan Koningin Beatrix. Koningin Beatrix kan iets zeggen, maar u hebt alles te vertellen. Amen. President Balkenende deed mooie praat, Heer Jezus. Maar wat u zegt, zo is het. Halleluja. Amen. U komt niet met mooie woorden, Heer Jezus. Maar wat u zegt, oh, halleluja, zo zal het gebeuren. Jezus, je bent de koning. Even voor de 4000, hoeveel korven vol brokken hebt gij opgeraapt? En ze zeiden 7. Hij zei tot hem, begrijp je nu nog niet? Geloof alleen. Vertrouw alleen. Jezus heeft voorzien in uw leven. Hij heeft dingen gedaan in je leven. Hij is je meer dan genoeg. Jezus en Jezus en Jezus en Jezus alleen. Halleluja. En hij is daar om je leven te nemen en het op te heffen. Alleen. Hier zegt Jezus, zo begrijp je het nog niet. Ik ben de bevrijder. Ik ben de geneesheer. Ik ben de voorziener. Begrijp je het nog niet? Ik doe alles voor je. Ik ben daar voor je. Heb geloof alleen. En elke woord die gesproken was, vader, dat het in de harten van de mensen hierin, waar we nu staan, in deze dorp. Want bij u is alles mogelijk. Zegen en ieder die uw woord gehoord hebt. In de naam van Jezus Christus. Halleluja.